Bonjour! Het is hier ook weer winter, net als in Nederland. Met dit verschil dat de sneeuw hier blijft liggen, dus het is echt koud. Kijk wat een mooie ijspegels aan het dak. En wij zijn ook in de herhaling met het dak. Met dit stukje van het dak dan, want hier hebben we in oktober 2020 zeil opgelegd. Omdat de duiven de leien hadden verschoven. De duiven die woonden hier toen nog. En er steeds meer lekkage ontstond. En hieronder zit natuurlijk het elektriciteitsschok. Dus het moet wel goed dicht zijn. Ja, vorig jaar september, toen Sander net terugkwam uit Nederland van 10 weken werken, begon het al te scheuren hier, dat zeil. Terwijl op het etiket van het zeil staat uitermate extra UV-bestendig. Met een mooi plaatje erbij van een stuk zeil op het dak van een woning. Dus we dachten van nou, dat is goed zeil. En er moest dus nieuw zeil op. Maar ja, winter in aantocht. Veel wind. Ook van het begin dit jaar erg veel wind. En Sander had geen zin om de steiger te gaan verplaatsen. Want ja, daar ben je ook zo weer de maand mee bezig. Ja, er moest een beetje temperatuur zijn. Je moet verzamelen. Ideeën verzinnen van hoe je dat gaat doen zonder steiger. En gewoon een beetje warmte voor je spieren. Zodat je ook lekker goed op het dak kan staan. En uiteindelijk was het voordat de winter in de herhaling ging, kon Sander het dak op en heeft hij in 2 dagen het zeil er zo opgelegd. Nog een klein stukje te gaan. Maar goed, het scheelt al enorm. Ja, het lekt er natuurlijk aardig door in de schuur. Met die regenbuien die je hier soms kan hebben. Maar dat hebben we ook opgelost. Want ja, je wil natuurlijk niet dat je elektriciteitsinstallatie nat wordt. Dan gaan we nu even binnenkijken kan je zien hoe we dat hebben opgelost. Kijk, daar in de hoek ligt het zeil. Dat is boven de elektriciteitshok. Onder dat zeil liggen golfplaten, net zoals hier eigenlijk. En door dat zeil er bovenop te leggen en het af te laten lopen naar het midden van de schuur toe, precies boven zeg maar het looppad, is in het elektriciteitshok droog gebleven voornamelijk. En werd het water afgevoerd naar het looppad in het midden van de schuur. En dan bleef het eigenlijk mooi droog. Dus geen problemen gehad met de elektriciteit. Dus dat is wel heel fijn. Ja, dat zeil dat dus verpulverd was, dat lag natuurlijk een beetje verspreid over het terrein en ook op straat. Maar ja, dat heb ik allemaal netjes opgeruimd natuurlijk. Ik heb er wel een soort fetish aan overgehouden, dat ik elke keer nog op de grond kijk van, ligt er niet nog een sliertje? Maar het is goed schoon. Ja, we zijn heel blij dat het gelukt is nu. En dan hopen we maar dat snel de lente aanbreekt. En we verder kunnen met de opbouw van het dak van het huis. Hoewel dit natuurlijk ook wel een mooi plaatje is. Maar min 2 graden is toch best wel weer koud. Als je vorige week bij 20 graden in het zonnetje zat. Nou, à plus.